Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De export van melkvee zit hier maar een tredde tannemen. Vorig jaar zijn er 30.000 kei geëxporteerd. Dit is zodat er lieken nog 44.000 wijzen. De jaren daarvoor werd het heel dreig om bisten te exporteren. Toch onder andere de veeziekte blauwtong. Door de grenzen in gewoon landen werd iepensteld binnen, rennen de zaken weer volle beter. Een andere reden is dat er een grotere vraag is naar melken. De wereldbevolking neemt daar en alle multjes die met gevuld worden. En ja, dat houdt in dat er meer beesten nodig binnen om die melk te produceren. Er wordt vooral een soort geëxporteerd naar Rusland, Roemenië, Bulgarije, Marokko en Algerije. Ziekenhuis Tjongerskans op Heerenveen zullen verzetten tegen een ontslagvergoeding van 1,3 miljoen euro die het uitbetalen worden moet aan een ontslaande meewerker. Een maand bepaalde de kantonrechter dat de zwaarginstelling een flinke ontslagvergoeding betalen moet aan een oud personeelslid. Het gaat om een meewerker die een perilien binnenhellen waard om te bemiddelen in een conflict tussen de medische staf en de directie. Die personeelsadviseur was een beetje bang dat hij bij zo'n bemiddelingsrol zelf slachtoffer zou kunnen worden. En heeft daarom inkomensgarantie gevraagd. En die garanties heeft hij kennelijk op zo'n manier gekregen dat in elk geval de kantonrechter vindt dat hij tot aan zijn 65ste recht heeft op doorbetaling van zijn loon. Personeel en patiënten van het Tjongerskans binnen verbjust het nijs. Het bestuur van het ziekenhuis gaat in heger beroep omdat ze de regeling onacceptabel vinden. Een sleert bij het bistenvoerfabriek van Teling Petfood in Veenwouden is versmargen, maar werd er uit het fabriek. Dat heeft het wetenschap constateerd na een melding uit de buurt. Het fabriek moet de versmarging verplicht oprommen. Deze week werd op een nij gecontroleerd. Het actiecomité in de buurt zocht in de versmarging het bewijs dat de installatie voor het skimmaatje van de reek net goed werkt. Ik zou het fabriek nog hield het bot tjonken. Het actiecomité maakt het hem al 2 jaar ongereisd door de uitstoot van Teling Petfood in Veenwouden. Heeg wordt het oespeeld met 1000 studenten. Alle studenten van de School of Business and Economics van de Hogeschool Windesheim uit Zwolle binnen op introductiekamp in het Wettersportdorp. Het wie nog wel het werkje om het kampeerterrein op die het kleer te krijgen. Want al dat wetten van de Aroene Wieken had duidelijk zijn sporen achterlitten. Dus wordt er alles ondien om het zo droog mogelijk te krijgen voordat al die 1000 studenten je del strikken. Want op dit gas dan moet je wel 500 liter tentie komen te staan. Studenten krijgen per 2 een tentje uitrekt bij het hek. Dat moeten ze zelf opzetten, nou dat hier weer keurig inleveren. En in dat tentje moeten ze hier de komende 2 nachten leven. Is het te dwars op het terrein? Ja, het meeste giet aardig. De lege plak en daar staan nou nog plassen. We hopen die op die het te krijgen. En ja, dan moeten ze maar een beetje inskikken. Het is voor de 3e keer dat de studenten van Windesheim hier haar een introductie hadden. Vierlepper Bart Helmholt uit Burgum het sneu een Nederlands record sprong. Hij lepte naar een afstand van 21 meter 51 op het NK in Linschoten. 21 meter 26 centimeter wie het oude record. Ik in hand van Helmholt, maar dit weekend kon er daar doorheen komen. Maar een fantastische sprong. Hij zet een afstand van 21 meter en 51 centimeter. De blijdschap is groot, vooral omdat het een teleurstellend seizoen was. Voor het moment van de uitsprong zie ik echt te wachten van man en matter. En op een gegeven moment viel ik de stok knikken. Nou, ik denk dat matter nou. En toen vernam ik gewoon dat ik er bovenuit kwam te zweven. En dan wist ik gewoon, ja, dan maakt het heel vier wijzen. Het is Helmholt zijn 6e NK-titel bij de senioren. Het waren er nog. Joen en vannacht een soort bewolking en zon aan Rijn. Morgen wisselen buien en zinnen elkaar houden. Het wordt een graad als zandje en er staat een matige en vrij krachtige noordwestenwind. En dat is via deze kwartier. Dadelijk de sport in Boppenslag en ik meld me maar meer Fries Nijs aan ze om 6 uur.